De battles die bestaan uit een eliminatieronde. Deze eliminatieronde die duurt 2 minuten. Dan mag iedereen even 2 minuten laten zien wat hij kan. Dan worden de beste 8 worden uitgekozen en die mogen dan gaan battelen tegen elkaar. Totdat er uiteindelijk eentje overblijft die de winnaar is. Ik ben door de eliminatieronde heen gekomen. Ik moet nu gaan battelen dus. En ik ga battelen tegen Voxel uit Epe. Dat is een goede vriend van mij ook. Dus dat wordt leuk en we gaan kijken wie er wint. Gisteren was dus de battle. Ik was gisteren veel te moe na de battle om nog iets op te nemen. Maar ik ben dus derde geworden, niet eerste. En ik vind verliezen nooit zo erg, moet ik zeggen. Ik vind het nooit zo erg, omdat het me altijd een soort push geeft voor de volgende keer. Want als je wint, dan is het niet altijd duidelijk wat je moet verbeteren aan jezelf. Want je hebt toch al gewonnen. Maar als je verliest, dan geeft het een soort extra motivatie om de volgende keer beter te zijn.